komt hier het tweede stukje van de limieten. En bij dat tweede stukje krijgen we wel asymptoten eruit. De horizontale asymptoot zelfs. Nou, we gaan theorie B over limieten en eerste graads gebroken functies. Dus we beginnen over een fx met ax plus b gedeeld door cx plus d. En dan mag c niet gelijk zijn aan 0. Ja, anders heb ik geen lineaire functie meer. En ad mag niet gelijk zijn aan bc. En dan zeggen ze, de grafiek van een eerste graads gebroken functie is een hyperbol. En jullie kennen er allemaal één. Wie deed er nog? X-vooruit. Sorry? X-vooruit. Nee, dat is een parabool. En fx is x-kwadraat. Wat was ook weer een hyperbol? Tweede klas. Wat zeg je? 1 gedeeld door x. Fx is 1 gedeeld door x. Ik heb één taart. En die wordt verdeeld over alle mensen die op de verjaardag komen. Dus morgens ben je met z'n tweeën of met z'n vieren. Hè? Hoe je thuissituatie is. En als je met z'n vieren bent, je hebt nog een broer of een zus, maar een moeder. Ja? Dan wordt hier vieren gedeeld, dus je krijgt 1 vierde deel. Toch? Maar er komt een visite. En opa en oma komen nog. Van de andere kant, opa en oma komen nog, als alles nog in leven is. Ja, toch? Moet ik de taart delen door 8 personen? Krijgt ieder 1 achtste deel. Dus je krijgt steeds een kleiner stukje taart. Hoe meer personen op visite komen. Dat is logisch, hè? Als er 100 mensen komen. En je hebt maar 1 taart. Of zeg ik wel weinig. Dan krijg je een heel klein stukje taart. Toch? Voor degene die dat in de grafiek willen zien. X en Y. Als ik alleen ben, krijg ik een groot stuk taart. Ben ik met veel, krijg ik een klein stuk taart. Zo toch? Ja? In de wiskunde. Theoretisch gezien hoort deze er ook bij. Maar dan kan ik niet met een voorbeeld met taarten geven. Want min 1 taart, ik weet het niet hoor. Of althans, delen door min 1 persoon. Het gaat om de min personen. Dat gaat niet, hè? Ik kan een stukje bewaren misschien. Ja? Dus dit is in de praktijk een beetje apart. Maar die snappen jullie, hè? Nou. Een hyperbol. Je ziet dat een hyperbol heeft twee asymptoten. Die kan ik zien, want de noemer mocht nooit nul zijn. Toch? Die losten wij vroeger altijd op door een groot getal in te vullen. Ja, vul 1 miljoen in, 1 miljoenste deel van een taart, nou dan krijg je gewoon niks. Bijna niks. Dus hij ging naar de nul toe. Ja, dat is allemaal bekend volgens mij, hè? Oké. Nou gaan we met limieten werken. Nou ja, het kadertje. Onderaan bladzijde 9. Laten we het kadertje maar even doen. Limiet van x gaat naar oneindig. Dat was die 8. Op zijn kant. Ja? Is b, of fx is b. Betekent dat fx onbeperkt tot b kan naderen door x maar groot genoeg te nemen. Zo dan. Met andere woorden, als ik x groot genoeg neem, dan komt er een getalletje uit. En dat getalletje, dat is de waarde van je asymptoot. Er komen rekenvoorbeelden. Ik zie jullie kijken, waar heeft ze het over? Nou, weet je wat ik doe? Ik doe eerst wel een voorbeeld. Schrijf maar mee. Een voorbeeld. En dat is gewoon een voorbeeld uit het boek. Opgave A. Daar vragen ze berekenen de limiet van x gaat naar min oneindig staat er. Ja, minnetje kan natuurlijk ook, hè. Dan gaan we naar links. Van 2x plus 4 gedeeld door 5 min 2x. Volgens mij hebben we dit vorig jaar wel al gedaan. Wat moesten we hier ook weer doen? De 4 en de 5 ook weghalen. Nee,
Wat zegt u? Delen door, nee, niet een x weghalen. Je moet alles delen door x. Door 1x. Waarom? Omdat we dan de grote factor eruit halen. Als je, even heel stom gezegd, als je hier oneindig, min oneindig invult, dan krijg je 2 keer min oneindig. Dat is heel erg min. Toch? Ja? Plus 4. Die plus 4 boeit niet, want het is dan nog steeds min 2 oneindig. Toch? Bij deze, als ik dat hier doe, dan krijg ik min 2 keer min oneindig. Is 2 heel ver oneindig. 5 plus, hè? Zeg ik het nou goed? Ja, ja, hè? 5 plus heel veel is nog steeds heel veel. Heel veel gedeeld door heel veel. Dat is toch heel weinig? Dit is gewoon 1. Is dat 1? En wat nou als de ene iets meer oneindig is dan de andere oneindig? Ja, want we hebben oneindig en we hebben nog veel verder oneindig. Want ik kan altijd een getal opnoemen waarvan ik er eentje groter ben. Dus zeg jij, mijn grote getal is oneindig. En dan zeg ik, dan neem ik oneindig plus 1. Ben ik toch groter dan jij? Dat is oneindig. Oneindig is gewoon een variabel getal. Ja, maar dat getal wat jij dan in je hoofd hebt, zeg ik weer plus 1. Ja, dus hier schiet ik niks mee op. Dus ik moet delen door x. Want dan haal ik die grote factoren eruit. Alles delen door x, letterlijk. 2x gedeeld door x. Dan haal ik 2 over. Plus 4 gedeeld door x. Gedeeld door 5 gedeeld door x. Min 2. Want 2x gedeeld door x is 2. Is. Nou ga ik invullen. Min oneindig. Dat is 2. Er valt niks in te vullen. Min oneindig in dit stukje. Wat wordt dat? Heel klein. Heel klein. Zo klein, zo klein. Dat het zo goed als 0 is. Dat is heel klein, hè? Dat is niks. Denk maar aan die taart. 5 gedeeld door min oneindig is dan ook 0. Min 2. Min 0 bestaat niet, plus 0 bestaat niet. Maakt niet uit. En dan hou ik over 2 gedeeld door min 2. En dat is min 1. Dus de horizontale asymptoot van deze functie is min 1. We hebben nu alleen maar opgaven dat dit lineaire verbanden zijn. Dit zijn alleen maar lijnen. Ja, dus niet met kwadraatjes erin, want dan gaat het weer ietsjes anders. Maar het is toch ook nog gewoon een soort ongeveerachtig. Dat is net alleen met een heel groot van. Ja. Ja? Niet moeilijk ook. Nou, zal ik gelijk even dat moeilijke voorbeeld doen, want ik zie aan de tijd dat ik dat beter nu gelijk kan doen. En dat is de opgave C. Want wat staat er bij opgave C als nieuwbij? Het is gewoon opgave 3C, niet van het voorbeeld, maar opgave 3C. Ja? Nou, jullie zien natuurlijk gelijk wat daar gek aan is. De limiet van x gaat naar oneindig. Van 3 min 2x gedeeld door x plus 1. Wat is het gekke hier? Die absolute tekens. Wat betekende dat ook alweer? Dat er altijd een positief getal uitkomt. Moet komen. Als er een negatief getal uitkomt, bijvoorbeeld min 3, dan zeiden we het is niet min 3, maar het is 3. Ja, dat was absoluut, hè? Als ik hier oneindig in ga vullen, dan krijg ik 3 min 2 keer een heel groot getal. En dat is? Min heel groot getal. Ja, toch? En dan zeggen die absolute tekens, dat is dus een groot getal. Want die maakt er altijd plus van. Schrijf mee. Dan
min moet ik op gaan lossen als volgt. Min 3 min 2x. Want ik moet er een minnetje voor zetten. En dan zie je ook gelijk dat de absolute tekens wegvallen. Waarom doe je dan net door x? Ho, even één ding tegelijk. Eén ding tegelijk. Ik maak het eerst even zodat het altijd goed komt. Had hier nou min oneindig gestaan, stel dat er min oneindig had gestaan, wat had hier dan uitgekomen? Positief getal. Dan hadden die absolute tekens helemaal geen zin. Dan had ik die min er niet voor hoeven zetten. Ja, dus het is alleen maar als het negatief is dat hier dat minnetje ervoor zet. En nu ga ik verder, Marloes, met delen door x. Dus ik krijg limiet van x gaat naar oneindig. Van min 3 gedeeld door x plus 2 gedeeld door, dat moet een 1 zijn, plus 1 gedeeld door x. Min 3 gedeeld door x, min keer min wordt een plus, 2x gedeeld door x is 2. Dan ga ik invullen, als ik hier een groot getal invul, 0. Als ik hier een groot getal invul, ook 0. Met andere woorden, de horizontale asymptoot is 2. Is verticaal dan? Verticaal als de noemer gelijk is aan 0. Dus in dit geval bij x is min 1. Ja? Ik zie jullie morgen opgave 3, 4 en 5. Ik probeer het ook nog op de ELO te zetten. Ik denk dat ik niet zoveel werk van.